Welkom bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray Beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pelamaas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hey, hallo, welkom terug. Ik ga weer voor jullie een workout doen. Deze keer blijf ik zelf in eerste instantie even staan. Ik zal dadelijk ook wat op de stoel nog doen. Maar ik begin met de staande versie. En nogmaals, als u zit, kom een beetje uit uw stoel naar voren geschoven. Rechtop zitten en dan gaan we beginnen. Ik heb gekozen voor een wat vrolijker zomers muziekje. Zonnetje schijnt mooi buiten. En wat je gaat doen is of op de stoel al stappen of op de plaats. En je armen gaan hoog en laag. 1, 2. Dan loop je naar voren of je blijft staan. En je tikt. En terug. Loop. En je mag een best royale beweging ook met je armen maken. Tik. En als we die tikpas nu maken dat we onze knieën een beetje gaan optillen. En dus ook op de stoel. Stap 2, 3, knie. En wat dacht je van een paar armen erbij? Hoog. Op. En we gaan opzij stappen. Opzij. Tik. Probeer je armen mee te nemen. Arm op. Duw. En je mag ook iets doen met 2 armen. Strek ze uit. Hoog. Heel goed. Laat zien die armen. En blijf maar op de plaats. Til je knie op. In eerste instantie kan je hand naar je knie. Of ellebogen knie. Dat is iets meer uitdaging. Zak een beetje in. En hoog. Zak een beetje in, laag en hoog. Nog een keer. 1. Dus als je op de stoel zit, kruip je een beetje in elkaar. En zijtik. Klap in je handen. Open. Klap. Klap. Heel goed. Let even op voor de buurman of buurvrouw die mee aan het doen is. Handen mogen omhoog. Ja. Klap boven je ogen. Prima als die hier blijft. Hè? Je huppelt naar voren. En je loopt terug. En je schudt even alles los. 1, 2, 4 keer. En terug. En schudden. Nog een keer. 1, 2, 3, 4. Even voor degenen die op de stoel zitten. Die doen op deze manier. Die tikken. 2, 3, 4. En schudden. Ja, heel goed. We gaan even de fietsband oppompen. Duw maar. Neem goed je armen mee. Er moet lucht in die band. Duw maar. Zet je rechtervoet maar naar voren neer. Dus ook als je op de stoel zit, tik met je tenen. En draai ze naar buiten en naar binnen. Ja, heel goed. Je laat je hakken staan. En je draait je voet buiten binnen. Zet je voeten bij elkaar. En duw. Duw. En je andere voet, tik. Naar voren. En laat even goed geluid horen. Hè? Met je voorvoet. Draai naar buiten en naar binnen. En kom nog even op je tenen. Duw maar. Op de stoel til je hakken dus op. En je mag je arm omhoog doen. Hakken naar je billen. Hakbil.
Kijk even welke variatie voor jezelf kunt maken als je op de stoel zit. En we doen een dubbele hakbil. 1, 2. Hakken naar je billen. 1, 2. Heel goed. Niet te hard naar achter. En rol je schouders. Rol je schouders maar naar achter. Oké. We zijn lekker opgewarmd. We gaan nog even door met een paar oefeningen. Ga met je voeten een klein stukje uit elkaar staan. Of je zit dus op de stoel. Ik zal heel even beginnen met op de stoel zitten. Iets naar voren. En je rolt je schouders naar achter. Draai maar. Achteruit. Probeer ook het rondje extra te maken met je ellebogen. En draai terug naar voren. Draai. En dan mag je je armen even open en dicht doen. Kruis je armen voor. Heel goed. Misschien kun je wel wat sneller met je armen. Open, dicht. Heel goed. Probeer telkens te wisselen je armen. En ga maar omhoog met je armen. En weer terug. Oké, handen op je benen. En schuif met je handen over je benen omlaag naar je schoenveters toe. Of net wat je daar hebt zitten naar je schoen. En weer omhoog. En nog een keer. Buig voorover. Kijk eens even hoe ver je kunt. En weer omhoog. Even de staande versie. Je hebt je voeten uit elkaar. Probeer je hoofd maar een beetje op te houden. Hè? Want anders kan het misschien wat duizeligheid veroorzaken. Of je pakt even het steuntje. Doen we nog een laatste keer. En als je dat prettig vindt, mag je dat straks best nog een paar keer doen hoor. En buig je knieën maar. Buig. Op. Buig en laag. Heel goed. Doen we nog 4 keer. Buig je knieën en weer op. Zakken. En rol je schouders maar. Rol je schouders naar achter. Dat doe je nu om beurten je armen. Maak een hele arm. Hele arm. Grote beweging weg met je armen. En draai ze eens een keer de andere kant op. Je armen. Heel goed. Weet je wat? We gaan zwemmen op het droge. Zwemmen. Zwemmen. Armen naar voren. Ja, ook als je zit kun je dat doen, hè. En draai terug naar achter. Heel goed. En dan doen we ook nog even de schoolslag. Strek, open, bij elkaar naar voren. Open, in en naar voren. Beweeg door. En als je gewend bent om het sneller te zwemmen, dan komt hij, hè. Zwem. Naar voren. En grote beweging. Nog 4 keer doen we dat. 3. Nog 2. En de laatste keer. Mag je je handen opzij van je houden. Of je zit dus. Of je staat. En je tikt even opzij aan. Misschien wel bij je knie dat je komt. Of je hand die glijdt langs je stoelpoot omlaag. Laag. Op. En weer omhoog. En blijf maar even in het midden. We halen de schouders nog even op. Oh, heerlijk om die schouders even los te maken. Je nekspieren. En dat doen we iets langzamer. Hou vast. Laat zakken. Op. Laag. Hoog. Laag. Hoog. En laag. Heeft u zin om even mee te gaan twisten? Daar komt ie. Tik 2 keer rechts opzij. 2 keer links. Achter. Je tilt je knie op. Doe je 2 keer. En je maakt even schop. Schop en je doet open, dicht, opzij. Daar kom ik dadelijk even op terug, want je hoeft niet te springen als je niet wil. Knie, knie, schop, schop. En buig, buig. Hey, dus als je niet springt, kon je die versie doen, hè? Achter. Ja. Ja, dit brengt wel weer wat herinneringen bij je naar boven, hè? Dus als je wil draaien, en tik. Of spring je, dat bedoel ik eigenlijk, hè? 1. Ja. Knie. En geleidelijk aan kom je misschien lekker los. En doe je lekker mee. Opzij. Twist. Zij.
twist, achter, zij, knie. Dan gaat dit misschien een klein beetje te snel, dus ik ga hem even langzamer doen. Zij, achter, achter, knie op, schop, schop, open, dicht. Dus nog een keer, langzaam, langzaam. Of je doet er 2 of je doet er eentje. Til je knie op. Terwijl even 2 snelle kicks. En open en dan gaan we weer opzij. Kies wat je wil. En achter. Daar vergist ik hem even. Knie, knie, andere knie. Schop, schop, open, dicht. Zag je dat van die armen? Dat mag er ook nog bij, hè? Oh, ik kan zoveel nog mee met mijn armen doen. Knie, knie, schop, schop, open, dicht. Let op. Zij, zij, achter, achter, knie, schop, schop, uit en in, opzij. Misschien kun je wat lager gaan zitten, dat maakt het ook al wel wat intensiever. Knie, knie, en schop, schop, open, dicht en opzij. En opzij. Oké. Ik ben er een beetje van buiten adem geraakt. Ik hoop jullie ook. Ik hoop dat het leuk was. Swing nog even lekker verder. En ik zie je graag de volgende keer weer terug.